nou zie ik pas dat het een gorilla is en twee chimpansees, hondjes. Dit zien... volgens mij... oh! Oh jee! Vrees het ergste. Goed volk! Zullen we maar zeggen. Hé, het is wel niet in de graaf gelopen. Ja, gelukkig. Ik luister naar mijn baas. Goedemiddag. Dat is stofzuiger. Is het... Ja, nee, ja, het is middag. Ja, U bent mevrouw Woldenberg. Matthijssen. Matthijssen. Ja, eigenlijk Matthijssen. Ja, eigenlijk wel. Ja. U bent een beetje hees. Ben ik altijd. Bent u altijd? Ja. Maar verder bent u wel gezond. Ja. Ja. Nee, moeten we op afstand blijven? Voor mij niet. Nee. Weet u wie we zijn? Ja, van... U kent het programma? Allee. Ja, onderweg? Ik heb geen... Onderweg? Oh, oké. Wij reden hier langs, ons autootje staat daar. En wij zagen de vlag wapperen bij u. Ja, En die hadden wij nog nooit gezien. die is van mijn man. Die is veteraan. Wat een coole vlag is dat. Ja, hij is helemaal gek van vlaggen. Hij is helemaal gek van vlaggen. Ja, van alles. Hij heeft van alles. Maar wat wil die, wat betekent deze vlag? Ik weet het eigenlijk ook niet. Is hij thuis? Nee, hij is werken. Een veteraan die weer is gaan werken? Toen hij 18 was hij in Libanon. Jeetje, Ja. dat is al een hele tijd geleden. Ja, dat is al een tijdje geleden. Wij hebben al eens eerder een Libanon-veteraan in dit programma gehad. En dat was iemand die had daar toch ook wel hele vervelende herinneringen aan overgehouden. Ook, ja, Uw man ook? ja. Hij heeft ook PTSS. Maar het gaat allemaal goed. Gelukkig. Ja. Want er zijn daar toch, en dat weten volgens mij niet zo heel veel mensen, er zijn toch hele vervelende dingen gebeurd. Jazeker. Maar ik ben er niet bij geweest. Dus U kende hem toen nog niet? Nee. Wanneer heeft u hem leren kennen? In 2004. In 2004. Ja. Dus u had al een grotendeels allebei een ander leven achter de rug. Ja. Waar leerde u hem kennen? In Husse. In Husse? Ja. 'S'nachts in Husse. 'S'nachts in Husse? Ja. We waren allebei terug van het stappen. En toen? En niks te doen. Dus gezellig koffie drinken. Ja. Ja. Oké. Koffie is er nooit geweest. Nee, er zijn ook plekken in Nederland, dan noemen ze dat brommerskieten. Ja, maar dat zeggen ze hier niet. Nee, koffie drinken. Maar was u dan ook met elkaar al op stap geweest? Nee. Hoe kom je elkaar dan 's nachts tegen en besluit je om koffie te gaan Ja, drinken? bellen. Oh, bellen? Ja. U kende elkaar wel al? Nee, ik kende zijn vriend. Jullie hebben mooi weer uitgekozen. Ja, weet je, kijk, dan moet je Frank even vragen. We moeten we een afdakje hebben. Oh jee. Jee. Oh, dit is echt mooi Nederlands lenteweer, hè? Ja. Maar die vlag, die wappert dapper door. Ja. Die waait hier, of die wimpelt hier altijd? Een vlag, ja. Oh, een vlag. Ja. En waarom hangt deze vlag hier nu? Omdat, ja, ik weet het ook niet. Maar Ik kijk telkens buiten en dan hangt er weer wat anders. Oh, dus u vraagt al niet meer van waarom nu? Nee, maar de buurt doet al wel. Die vraagt dan, wat is dat voor vlag? Hey, en hoe heet uw man met de voornaam? Harold. Harold. Hoeveel vlaggen heeft Harold? Want u zei, hij is helemaal gek van vlaggen. Ik denk wel een stuk of 10. En die gebruikt hij allemaal? Ja. Ook van vakantie van de Dominicaanse Republiek.
dan moet dat land wel bijzonder Ja, voor is jullie toch. zijn om Ja. daar een vlag van mee te Ja, nemen. heerlijk. Maar ja, daar kunnen we al een paar jaar niet mee heen. Dat is kloten, hè? Ja, behoorlijk. Behoorlijk. Dus de Dominicaanse Republiek, Ja. de veteranenvlag. Even de huiskamervraag. Kunt u de andere vlaggen allemaal opnoemen? De Nederlandse vlag? Zit er ook een Limburgse vlag bij? Nee, Nee. die moet hij dan nog kopen, ja. Palmi, ja. Dat heeft met vermiste oorlogsveteranen te maken, geloof ik. Deze. Nee, Palmia. Oh, Dat is een zwart-witte vlag. oh, die ken ik ook niet. Ja. Ja. Maar Oh. ja, ik weet het niet, maar hij heeft er heel veel. Zijn er legervrienden van hem die vermist zijn geraakt? Dat hij daarom die vlag heeft? Ik heb geen... Ja, er zullen best wel mannen zijn die die gekend heeft, maar Oké. persoonlijk weet ik dat niet. Hey, dus u ging in Husse, ging u 's nachts koffie drinken met Nee, Harold? Harold kwam met mij koffie drinken. Oké. U woonde dus toen in Husse. Ja, Hoe zijn jullie dan hier terechtgekomen? hij woonde hier in Bergen. Oh. Hij is Limburger. En ja, hij is geboren in Siebegewald. Dat is ook nog Limburg. Ja, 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 een grensgeval. ja. Letterlijk. Ja, dat denk ik ook wel, ja. Maar op een gegeven moment heeft u dus besloten om achter Harold aan te gaan van Husse naar hier. Nou, ik had een kapsalon in Arnhem. Ja. En ja, die moest eerst verkocht worden natuurlijk. En toen ben ik hier in Bergen een kapsalon begonnen. Oh. Dus heel veel. En die heeft u nog steeds? Jazeker. Al 17 jaar. Dus half Bergen kent u. Dat mag ik hopen. En dan weet u denk ik ook wel een beetje van hoe het eraan toe gaat hier in het dorp. Kapsters weten toch altijd alles? Ja, maar ja, ik ben niet echt een roddeltante. Dat zei ik ook niet, hè? Nee, maar ik ben niet zo dat ik per se dingen graag weet. Oké. Maar ja, toch is een kapperstoel ook vaak een soort van biechtstoel, hè? Ja, Mensen ja, vertellen, hè? Ja, ja. En ook problemen en als ze verdrietig zijn. En, ja, En wat doet u dan? Praat u wel eens terug in de zin van Jazeker. opbeurend? Of, ja, zeker, ja? jazeker. Ja. Maar ik vind het leuk dat jullie hier zijn. Want wij wonen hier pas. Nee. Sinds vorig jaar januari. Waar woonden jullie eerst dan? In de Jeroen Bosstraat. Tegenover de dierenkliniek. Maar dat is toch niet zo ver hier vandaan? Nee, daar rond 300 meter van de kapsalon de andere kant op. En waarom sprak deze plek jullie zo aan dan? Ja, vrij. Vrij en aan de bosrand. Ja. En in de bebouwde kom vind ik ook heel belangrijk. Toch nog een beetje bij Ja, de mensen in ja. de buurt. Ik zit niet graag helemaal achteraf. En Harold is werken. Wat doet Harold? Beveiliging. Ah. En BHV-cursussen geven. Oh. Dus hij doet eigenlijk van alles. Vandaar ook die honden. Die zijn voor de beveiliging. Is dat een beetje in het verlengde van ook zijn soldaat zijn? Ik denk het. Ik denk het. Ja. Goh, beveiliging. En we hebben het nog helemaal niet gehad over de beestjes. Nou ja, honden, dat heb ik... Ja. Ik bel aan en meteen... Ja. Wat was dat? Dat is de achterdeur die open gaat. Oh, oké. Oh, die honden laten zichzelf uit. Ja. Hé, maar twee chimpansees en 1 gorilla. Ja. Ik vind die gewoon mooi. Oké, Ja, dat zijn ze dus. dat zijn ze. Maar vindt u, daar zit verder geen verhaal aan? Nee, eigenlijk niet. Ja, je ziet het niet zo vaak. Nee, nee. Nee, er zit geen verhaal aan. Ik vind ze gewoon leuk. En ik hou van zwart. Dat zie je wel, ik maak alles zwart. Dus Ja, wat is dat met zwart? ja, vind ik mooi. Ja, Toch, ja, nou ja, de schoenen. ja nou, ik ben nou in de werk. Oh, u bent in de werk. In de slodden tenue. Maar het is
Het is vandaag dinsdag. Ja, Is de kapsalon niet open? jawel. De werkenmeiden. Ja, Goed geregeld? ja, dat kan ik thuis wel doen, hè. Alzo, maar u staat nog wel Jawel, 2 dagen in de week. 2 dagen in de week. Ja. Was het lastig toen u dicht moest zijn? Heel lastig. Ja, vond ik verschrikkelijk. En voor de meiden ook natuurlijk. Ook, ja. Want ik had de eerste keer gezegd, als we nog een keer dicht moeten, dan stop ik ermee. Oei. En toen kwam puntje bij paaltje? Ja, toen dacht ik, ja, je kunt die meiden ook niet op straat zetten natuurlijk. Nee. Kijk, ik red me wel. Toch maar niet. En toen sprongen zij een gat in de lucht. Jazeker. meiden. Jazeker. Want hoeveel zijn het er? We zijn in totaal met z'n 4. Leuk team? Ja, Ja? een heel leuk team. En er zijn er 2 die zijn al vanaf het begin. En dan praat je over? 17 jaar. Ja, 2004 hè? Ja. En dat is lang. Dan is er verdomd weinig verloop bij u qua personeel. Ja, dat zeggen ze, is een goed teken. Ja. Ja. Want hoe zou u zichzelf dan, Zeg maar juilen. hoe zou je jezelf dan als baas omschrijven? Wat voor type baas ben jij? Soms ben ik te makkelijk en dan denk ik, ik moet iets strenger zijn. En dan ben ik iets strenger en dan schrikken ze van mij, denk ik. Dan denken ze, oh, daar heb je ze weer. Dat komt dan in 1 keer. Dus Dat is voor hun ook minder prettig, denk nee, ik. maar als je eenmaal streng wordt, dan weten ze ook dat het menens is. Ja, dan word ik ook echt streng. Oké. Ja. Dus Maar dat dan- gebeurt niet zo vaak. Meestal is het gewoon gezellig. Ja, ja, ja. Ze zitten daar, zwaai maar even. Dag meiden.